Charlie Vivoye. En dit gaat muziek dus uit. Charlie, de microfoon is voor jou. Top, dank je. Goedemiddag. Hi. Het eerste gedicht gaat over balans in de zin dat ik soms wel eens heb van, in welke stad wil ik eigenlijk leven of zijn. Dat ik dan soms ontevreden kan zijn over mijn thuis. Daar gaat dit over. Die stad daar ver in de bergen. Het idee Mexico-stad is veel mooier dan Mexico-stad zelf. Ik hoorde dat Mexico-stad heel groen is, heel prachtig deze tijd van het jaar. Ook is het er aangenaam koel, vanwege de relatief hoge ligging. Ik zie veel terracotta-kleurige plantenbakken voor me, lange koloniale straten en witte huizen. Ik google Mexico-stad heel bewust, maar niet. Dat zou mijn droomblik ruw verstoren, niet? Daar zou ik de uitlaatgassen inademen. De harde Mexicaanse stemmen van de onderburen verfoeien. Mezelf vervloeken. Was ik maar thuis in dat rustige Amsterdam. Het idee dat ik ooit nog eens naar Mexico-stad zou kunnen, vervult me met zo'n grote voldoening dat ik het waarschijnlijk nooit doe. Het volgende gedicht, het Engels gedicht, heet Straying In. I find myself on a Friday's eve contemplating whether I should go see Paddington in Peru, in a relaxed seat, no less. But then I remember that I have a typer, beer in the fridge, an empty house, an empty park outside my window, central heating, a bored mind, the perfect setup for a poem. I gaze out to a blue sky, knowing for the first time I have exactly what I wanted, all those countless nights ago. Volgende gedicht heet Mijn idee. Abramovic zegt dat we één goed idee hebben als we geluk hebben, per leven. Maar volgens mij is je idee niet wat je denkt, maar wat je bent. Je idee is een antwoord op de invulzin de wereld is. Je hebt zelf geen idee wat je idee is. Het idee van Rembrandt is licht. Het idee van Bacon is vlees. Het idee van Picasso is klei. Je idee is hoe je kijkt, voelt, maakt en leeft. Iemand die het idee is, de wereld is klei, is een destructieve optimist. Alles mag kapot. Alles mag uit elkaar. Alles mag vervormd. Elk materiaal kan. Of het nou verf, glas of een vrouwenlichaam is. Hoe anders zijn de mensen van het idee de wereld is licht. Immer behoedzaam, doodsbang om het juiste moment te verliezen. Eeuwig verpozend in vergankelijkheid. Ik ben benieuwd wat mijn idee is. Dit gedicht heet Wait for It. The fly is stuck on the wall. I'm waiting for him to come to me. I can't go after it. We just fly away, like flies do. 3, 4, 17 minutes pass, no movement, where the fly is concerned. I decide to wait some more. After an hour or so, it could be, the fly draws near. I slow-mo pull back my hand, take aim. Like a jaguar, I make my approach. Closer, closer and closer still. Ah, damn! That was too close. The fly, fully aware of my murderous plans, flies back to the same spot. But he'll be back in an hour, 2 days, or a week or so. And when he does,
I'll be waiting. Dankjewel. Dankjewel.